alle mythische dingen die je kunt doen in het leven, is dit het meest haalbare. Elke boerenlul kan een marathon lopen, maar daardoor maakt het de prestatie niet minder groots. Sunny Schippers loopt morgen zijn 100ste marathon. Miami Marathon, 2014. En nu voor de 10e keer in Amsterdam. In de stad waar hij in 2008 ook zijn eerste liep, vlak na het overlijden van zijn vader. Voor vader. Die is er niet meer. Nee, dit was zijn geluksketting en vandaag was voor hem mijn eerste marathon. Bijzondere dag. Ja, super. Echt heel bijzonder. En sindsdien ben ik verslaafd, dus misschien is dat het goede woord. Het is verslavend, zoals ook drugs verslavend kan zijn en drank. Maar gelukkig heb ik het te pakken met het marathonslopen. In de 47ste marathon van Amsterdam lopen 47.000 mensen mee uit binnen- en buitenland. En dat is een record. En steeds meer hardlopers wagen zich aan de langste afstand. 42 kilometer en 195 meter. Het waren de 17.000 vorig jaar, 17.500 en nu 20.000. En dat vind ik wel opvallend en vind ik ook een hele goede ontwikkeling. Dus dat betekent dat de marathon populair is, dat veel mensen graag Amsterdam willen lopen. Ook al is er wat kritiek op het parcours. Deze hardloopfanaten rennen elke week samen en noemen zichzelf de Running Junkies. Zij vinden dat Amsterdam nog wel wat van Rotterdam kan leren. We gaan langs Oudekerk en Amstel. En dan loop je langs het water en op zich het is heel mooi om daar te lopen. Maar er zat helemaal geen publiek en je hebt helemaal geen Amsterdam-vibe. En een stuk daarna is eigenlijk nog veel erger. Want dan kom je eigenlijk op een industrieterrein terecht, van de Madeweg. Nou ja, daar wil geen mens doodgevonden worden. Meer van het centrum, dat ja, ben ik mee eens, dat zouden we graag willen. En daar werken we aan. Ik denk dat de marathon misschien dan nog wel iets aantrekkelijker wordt. Dus dat we nog wel meer aanloop zouden kunnen krijgen. Maar voor Sunny blijft er maar één, de mooiste. Vanuit Rotterdam is er wat strijd, die noemen hem daar de mooiste. Maar de mooiste is natuurlijk Amsterdam.